Ja, ik zie je helemaal glimlachen. Dat betekent gewoon dat je hartstikke blij bent met die nieuwe single. Ja, ik ben helemaal blij met mijn nieuwe single Zonder Jou. Het is een heerlijke plaat, gewoon een lekkere stevige rock'n'roll nummer. En ik heb er hard voor gewerkt en het is echt een plaatje geworden. Ik doe meestal de wat sombere nummers even in een vrolijk jasje, dat het toch lekker blijft hangen. En ja, het hoeft niet altijd een zielig melodietje te hebben om je verhaal te vertellen. Het is eigenlijk de eerste keer dat ik het doe, echt een beetje met een flinke swing erin. Maar hij pakt hem goed, dus ik ben er heel blij mee. Ja. En waarom geen Nederlandstalige tint in een rock'n'roll jasje? Peter Koelewijn hebben het toen de tijd jaren geleden een keer gedaan. En ja, ik heb het ook geprobeerd, toch de rock'n'roll, maar met een Nederlandse sausje eroverheen. En ja, ik zeg, het is echt een heel mooi exemplaar geworden. Want welke rock'n'roll plaat zet jij nou veel op in de wagen? Ik zit heel veel met Chubby, Chubby Checker natuurlijk. Dat is echt een enorme lekkere plaat. Enorme lekkere muziek om naar te luisteren. Roy Orbison heeft er natuurlijk ook wat knallers bij zitten die af en toe wel eens even voorbij komen. Maar ook natuurlijk gewoon de Nederlandstalige en dat is André Hazes. Dat passeert bij mij ook de revue natuurlijk.